mensen, mijn naam is Jesse en welkom bij een nieuwe Pokémon Go video hier op mijn kanaal. Het is een tijdje geleden dat ik heb geüpload omdat ik een beetje ziek was, maar vandaag weer Pokémon Go. Binnenkort gaat er een hele lange Pokémon Go aflevering komen, dus heb je daar de zin in, laat even een blauw duimpje achter. Abonneer ik zeker op mijn kanaal, laat even een leuke reactie achter. Vandaag gaan wij wat minder Pokémon Go doen, want dit. Het is zeg maar een beetje slecht weer buiten. Het is een beetje van het slechte pisregen en er is nog steeds helemaal niks in Pokémon aan de hand. Er is geen update. Ja, er is wel een update gekomen, maar niet een bijzondere. Pokémon Go is op dit moment gewoon eventjes saai. Maar ik heb ook andere video's. Die kan je ook gaan bekijken. Binnenkort komen er meer real life video's online. Heb je trouwens een leuk video ideetje die je kan doen? Gewoon geen Pokémon Go, niks met Pokémon. Laat het even weten in de reacties, want dat wil ik meer gaan doen. Eigenlijk een beetje dezelfde reden als Mick Challenge. Hij heeft een video erover gemaakt. Dan moet je die maar even checken. Maar dat betekent niet dat ik helemaal geen Pokémon Go meer ga doen. Binnenkort komt namelijk Generation 2. Gaan we heel veel Pokémon spelen. De Legendaries moeten ook nog komen. Ga ik straks ook eventjes over vertellen. Want er zijn een paar updates. Een paar hele vette updates. Ook over shiny Pokémon's. Ik ga jullie zo over de details vertellen. Maar eerst gaan wij eventjes naar mijn Pokémon Go toe. Ik heb nog steeds geen screen recorder. Wat echt heel kut is. En mijn fucking iPhone is kapot. Echt, hij is al 2 uur aan het opladen. Maar hij is maar 60%. Oké, ik heb mijn camera even neergezet. En ik heb nog steeds geen screen recorder. Want ja, die deed niet bij mij of zo. En dat witte licht is een beetje irritant. Dit is beter, denk ik. Raampje open. Zo. Is dit beter? Het zal wel. Maar er is een nieuwe update in Pokémon Go. Dit werkt echt niet. Oké, dit is een beetje beter. De belichting is hier wel beter. En het zit wat fijner voor mij. Maar er is een nieuwe update in Pokémon Go. Ik ga even kijken of ik die al kan doen. Want ik weet het niet. Nee, ik moet hem nog updaten. Ik weet niet of die update er überhaupt al is. Oké, ik ga dus eventjes naar App Store toe. Waar is App Store? Het is heel raar. Ik weet zeker. Oh, ja. Kijk. Ik kan Pokémon Go updaten. Oh, werk bij. Ja jongens, we gaan gewoon live eventjes de update doen. En in die update kan jij meerdere Pokémon's tegelijk transferen. Je kan je Pokémon ingedrukt houden en zo kan je er meer tegelijk transferen. Dat scheelt je veel tijd, want normaal heb je altijd van je 100 pitches. En dan moet je ze alle 100 één voor één gaan transferen en dat is gewoon niet zo fijn. Maar dat hoeft nu gelukkig niet meer. De update die is klaar. Dus wij gaan die eventjes live uittesten. Ook waren er nog wat andere dingen en in die update zijn ook dingen in de game gezet wat er zeg maar nog niet is. En er zijn mensen die kunnen dan achterhalen wat dat precies is. En dan ga ik ze ook even uitleggen. Dan doen ze een beetje voorbereidingen over wat er gaat komen in de game. En mijn been die slaapt of zo, man. Alsof hij groeipijn heeft. Of vroeger of zo. Ik weet niet. Heel raar. Kijk hoe ziek dit is. Oké, ik ga eventjes naar nummer. Oké, stel je voor, wij willen verschillende pitches transferen. Nu kan ik gewoon klikken. Klik ik hier op transfer. Yes. Plus 5 pitch candies. Al die pitches weg. What the fuck? Pokémon Go. Wat een update. Echt, de game is denk ik al 5 maanden uit. We vroegen dit al vanaf het begin. En nu pas zit het erin en er spant een Drowsy. Weet je wat? Wij gaan gewoon eventjes lekker deze Drowsy vangen met een Pokéball. Want dat is natuurlijk hartstikke leuk. Eigenlijk hoop ik dat er een Ditto komt. Of een Pidgey of een Rattata. Ik stoot bijna mijn camera om. En dat daar gewoon een Ditto in zit. En de Drowsy kan ik niet vangen. Curveball, go. Oké. Jongens, dit gaat hem worden of niet? Gaat dit hem worden? Laat even een blauw duimpje achter als je denkt dat dit hem wordt. Vorige keer veranderde het duimpje in een Pokéball. Vandaag verandert hij in een Drowsy. Dus laten we even een blauw duimpje achter. En wij hebben de Drowsy gevangen. Oké, ik leg mijn mobiel even weg. Want daar gaan we verder niet meer mee werken. Maar binnenkort komt er dus een hele lange aflevering online. Reken op ongeveer 20 minuten of zo. Dus eigenlijk 2 afleveringen in 1 video. Dan gaan we naar buiten toe. Gaan we heel veel Pokémon's vangen. Want hebben jullie wel verdiend dat ik een tijdje niet meer heb geüpload. Maar jongens, waarschijnlijk. 8 december zou eigenlijk soort van Generation 2 komen. Het Starbucks, dat koffieding. Die heeft een partner, die heeft een sponsor deal gedaan met Pokémon. En iedere dag, want er stond namelijk in een brief. Die was geleakt dat Pokémon nieuwe Pokémon's ging uitbrengen op 8 december. Maar dat is niet gebeurd. Maar Pokémon heeft wel een officiële tweet geplaatst. Of een tweet, dat is van Twitter. Ja, volg me op Twitter. Link in de beschrijving. Die heeft dus een officiële tweet geplaatst dat op 12 december komen de nieuwe Pokémon's. Maar we weten niet wat dat is. Je denkt nieuwe Pokémon. Wow, dit is echt een heel vet shot. Kijk dan. Capje. Je denkt natuurlijk, hey, dat is Generation 2. Je weet het niet. Want nieuwe Pokémon's kunnen ook betekenen de Legendaries. Want die hebben we ook nog niet gezien. En shiny Pokémon's. Want in de codering van de game, na de update, hebben ze, hoe heet dat? Shiny Pokémon's gevonden. De moves van
second, nee, van Generation 2. Character customization, dat je bijvoorbeeld je poppetje een andere haarkleur kan geven, andere ogen. En dat je ook waarschijnlijk kan unlocken. Dus als je level 30 bent, krijg jij een ander poppetje als dat je level 10 bent. En dat zou vet zijn, want dan heb je nog wat anders te doen met die levels. En je hebt ook customization wat je moet gaan kopen. Wat ik nu zeg, ik weet niet of dat zeker waar is. Ik denk het wel, dat gaat binnenkort komen. En ook met Halloween was er een update dat jij alleen maar... Waarom stotterde ik? Dat je Ghastlies kan vangen heel veel. Dan kreeg je dubbele candies. Waarschijnlijk komt er weer zoiets met kerst. Waarschijnlijk gaan er dus gewoon hele vette dingen met kerst komen. Ook kan jij dus waarschijnlijk kerstpakjes krijgen voor je Pokémon. Dus denk aan een kerstmutsje op je Pikachu. Er komen hele vette dingen aan in Pokémon Go. Dan gaan wij weer heel veel Pokémon Go spelen. Want daar heb ik natuurlijk heel veel zin in, natuurlijk. Minder als dat ik vroeger deed. Er komen ook tussendoor andere leuke video's. Maar ik ga wel, denk ik, langere Pokémon Go video's maken. Want dat vinden jullie, denk ik, leuk. Dus daar heb ik in ieder geval heel veel zin in. En ik hoop jullie ook. Dit was dus even een klein update videootje. Binnenkort komen er hele vette video's aan. En daar heb ik heel veel zin in. Ik hoop jullie ook, jongens. Peace!